belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Tijdens de coronapandemie kon er geen carnaval worden gevierd op Curaçao vanwege de veiligheidsmaatregelen, maar de regering maakte onlangs bekend dat in 2023 carnaval wel doorgaat. Tegelijkertijd ontstond er een discussie over een aanpassing van de carnavalsroute. Minister Charles Cooper maakte gisteren tegen de Extra een einde aan die discussie door te stellen dat de carnavalsroute gelijk blijft, niet wijzigt en iedereen zich daarop kan voorbereiden. Er is veel mis binnen de ambulancedienst op Curaçao. Mensen die nu plannen maken over een decentralisering van de ambulancedienst zijn verkeerd bezig, dat zegt Kenneth Bremer van vakbond APVO. Hij stelt dat decentralisatie van de ambulancedienst op dit moment grenst aan een misdrijf. Eerst moeten de zaken goed georganiseerd worden voor alle werknemers. Pas dan kan er over een volgende stap als decentralisatie worden gesproken. Aldus Bremer tegen de Extra. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mais hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De politie heeft zaterdagavond een man in de wijk Berg-Altena gearresteerd. Hij heeft zijn buurjongen en zijn buurvrouw mishandeld. Het begon bij mishandeling van de 5-jarige buurjongen. Die deed iets wat de man niet zinde en daarop begon hij het jongetje te slaan. Toen de moeder verhaal kwam halen, werd ook zij aangepakt door de man. De politie heeft de man aangehouden en hij blijft voorlopig vastzitten. Wereldwijd zijn er zorgen over de snelle verspreiding van de apenpokken. Het betreft een zeer besmettelijk virus. Het is ook een heel duidelijk zichtbaar virus en er zijn verhalen dat mensen eraan zijn overleden. Wereldwijd wordt gekeken hoe de verspreiding van apenpokken zo goed mogelijk kan worden tegengehouden. Op Curaçao zijn er nog geen gevallen bekend. En ook heeft het ministerie van Gezondheid laten weten dat de situatie heel goed in de gaten wordt gehouden. Maar er is geen reden tot zorg op Curaçao en zeker niet tot paniek. Bij een schietpartij in de Rotterdamse wijk Feyenoord is gisteravond een man om het leven gekomen. Dat heeft de Rotterdamse politie bekendgemaakt. Volgens de Extra gaat het om een Curaçaoenaar. Op beelden van de schietpartij, die ook op sociale media zijn te zien, is te zien hoe een man van dichtbij meerdere malen wordt neergeschoten. Daarna zakt het slachtoffer in elkaar. De schutter rent terug naar een zilverkleurige auto die aankomt rijden. Niet ver van de plek waar werd geschoten op de Feyenoordkade werd snel daarna een brandende auto ontdekt. De politie houdt er rekening mee dat deze auto verband houdt met het schietincident. Mannen moeten zich gewoon laten controleren op prostaatkanker of andere vormen van kanker die veel bij mannen voorkomen. Angst is onnodig. Dat was de centrale boodschap van de Distinguished Gentleman Ride 2022. Het was een route waarbij veel motorrijders over Curaçao rondreden, vaak heel netjes aangekleed. Dit idee is afkomstig uit Australië en is bedoeld om mannen meer bewust te maken van de gevaren van prostaatkanker. Meer dan 5200 vrijwilligers hebben meegedaan aan de 9e editie van Cura Doet. Die werd op 20 en 21 mei gehouden. Er waren meer dan 300 projecten. Daarbij gaat het onder meer over het opknappen van scholen en het verven van verzorgingstehuizen. Heel veel mensen hebben zich weer belangeloos ingezet en daarmee Curaçao weer een stukje mooier gemaakt. Loki, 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 un fiesta bom esconde. Proption police, y banda no tengo beat. Clandestino, walking no está pulverino, clandestino, walking no está pasofino. Meskov, todo el mundo son, y banda no está pronto. Let up,
We got a lot, over the level up. Bandi koi kibreko, agi kore dinero. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.